Dames en heren, het gedicht dat ik zal brengen, het is één gedicht. En ik zal het alleen voordragen in de periode 2014-2018. En waarom dat het geval is, merkt u straks. Het heet De Ontsporing. Portretjes van doden, tapijtjes, gordijntjes en kastjes met laadjes en zeer tere vaasjes vol bloempjes met zeer tere blaadjes. En lampjes en dekentjes, kussentjes, tafeltjes, boekjes, dressoirtjes, bureautjes, fauteuiltjes in hoekjes. De tafelpootjes, zedigjes bedekt, de heren onder huizen hoge hoeden, de dames onder kapjes haast verstopt. De zitkamer vol kraam, het hoofd vol stof. We woonden in een slordige verzameling van plannen uit vergane eeuwen. De grootste deugd was degelijk te zijn. De wereld was er tergend klein en kunst kwam van de academie, anders niet. Het leek wel alle dagen regen, een permanente staat van wereldwijde rouw. En toen, de mannen met grote verwelkomende handen, licht beroerde harten, gulzige ogen, onverzadigbare oren. Zij zagen door het nieuwe licht een blik van de allerhelderste misten, een doorzichtige deken van zinnen, de monden overstromend van symbolen. We eisten authenticiteit en wisten ook toen al niet wat dat was. En koffiehuizen, wintertuinen waren afgeladen. Er kwamen nieuwe kleuren uit Parijs, een nieuwe taal uit Wenen en Berlijn en Londen. Ja, dat bleef nog altijd Londen. Europa stond voor korte tijd in bloei. We hadden het verdomd goed voor elkaar. De heren met een jas van pauwenveren, de heren met een kraag tot aan de oren en delicaat gepomadeerde snorren. De dames met een hoed zo breed als de omtrek van een planeet en elegante kanten pofmouwtjes. We woonden in een huis van glas en ijzer, in zweepslagen gedreven hout, met bloemen aan de wand, in delicate vazen. En onze stemmen gingen door de steden en onze lichamen bewogen zich met wijd geopende ogen, ver weg op olie, kolen, stoom en staal. De wereld lag nog schitterend voor ons uit. Het gat dat God ons achterliet was gauw gevuld met heel goed kouwen, niet meer drinken, geestelijke meesters, nieuwe oude rituelen, tempels voor de wetenschap en wij behoorden aan de geesten van de elektriciteit. We hebben veel Chinese thee gedronken, een continent in onze zak gestoken, gevonnist om de knoop van een cravat en droomden dat we dromen konden kennen. We hebben spokenraad gevraagd, een nieuwe melkweg nagejaagd en ons mythisch verleden half verzonnen. Maar er was iets als opium, absinthe. Als laudanum, dat nieuwe toverpoeder cocaïne, injecties met morfine, als wals na wals, als fles na fles vol fonkelende wijn, dat half vergeten verborg wat wij niet wilden weten. Er was een smet op onze nieuwe lente. Met de machines kwamen ook de vragen. Waar bleef nu onze levenskracht? Wat bleef nu nog ons leven waard als wij niet grepen naar het zwaard? En wat weerstaat nu nog het geestelijk aftakelen? Wij blieven een oprakelen, een nieuwe kunst, een vlag, een legermacht. Europa werd een lichtvlek op een spelbord. Eerst was het heel lang stil, toen oogverblindend vol van huizen, hoge stalen schepen, opgerichte vuurmonden en haast uit hun vest barstende fabrikanten. We brachten hoop naar alle kanten met stralende gepantserde wagons, de helmen glimmend in het ochtendlicht, de wapens jong nog en genadeloos. De een riep à Berlin, de ander riep zum Frühstück nach Paris, maar geen van beiden kwam ooit aan. De bommen die vlogen naar de overkant, hun dode ogen weerspiegelend. Waar was het misgegaan? Wij hadden aan de afgrond hul gezocht en onze moed aan ons geweer verkocht. En elke meter grond werd goud waard. De waanzin keerde van het front terug en nestelde zich traag in onze geest. Brak langzaamaan al onze vormen af.
Er waren plots onduidelijke kranten en in de huid gekerfde telegrammen, rode vlaggen en keizers en slangen en vrouwen en kogels, dode vogels, sigaren, sabels en schimmen, champagne, kanonnen, zeeloten, fabrieken, reptielen, doodzieken, siliakers, baronnen, kanonnen, personen, ballonnen, fricassotten, fregatten en er waren vlammenwerpers in de nacht en nieuwe platgebrande tuin van Ede, prikkeldraad en bloemen rood als bloed. We zochten weelde, wijsheid, wereldvrede. We hadden alles, alles nog te goed.